Haar tenen kruipen door het zand. Zij laat zich zakken aan een oever. Onder bladerdaken ligt zij, dochter van de mijmering. Elk uur doet zij haar ogen toe. Nooit is haar haven echter dan in dromen, waar zij hunkert naar een glorieuze thuiskomst. Een stadspoort op haar netvlies. Elke steen draagt een erkenning. Iedere kiezel roept om streling van haar jonge ranke hand. Zie de venters, hoor ze schreeuwen. Broden, wijnen, citrusvruchten. Mannen vol versjouwen zij, opdat geen burger honger lijdt. Knarsend het wiel van de stoffige kar, slijtend de hoef van het briesende paard. Moeders in schorten beoordelen vissen, nog luider dan klokken, de lokroep voor schepen. Zij schuivelt haar voeten voorzichtig vooruit over blinkende klinkers, die laten haar aarde. Zenuw glijdt op als de geur van een bed, de schoot van een ouder, liefkozende warmte. Haar zwerfblik dwaalt af, aan de horizon zwevende zijden, als honderden albatrossen. Nooit was haar haven zo dichtbij, slechts één eeuwigheid te gaan.